Hoe maak ik een taak via boekwidgets en hoe dien ik ze in? Als je niet meer weet hoe je een boekwidget moet openen, dan kan je naar de video kijken die nu op het scherm verschijnt. Als dat al gelukt is, zal je zien dat hier steeds de vragen staan. Question 1. Check out these Instagram posts and write down the correct country. Je leest steeds de vraag, je vult alles in, je kijkt goed na en dan onderaan druk je op Submit. Als ik hier nu op klik, dan zal je zien dat gezegd dat ik nog 4 vragen niet heb ingevuld. Wie goed kan lezen, zal zien dat er 5 vragen zijn en dat het dus ook niet altijd klopt. Het zijn geen 4 vragen die nog niet zijn ingevuld, het zijn 5 vragen, maar ik weet wel dat ik sowieso 1 vraag al niet heb ingevuld. Dus wat moet ik doen als ik zo een melding krijg? Dan druk ik op het kruisje, kijk ik mijn taak nog eens goed na of ik niets heb overgeslagen en dan dien ik in. Je drukt op Submit, je drukt op Send en je taak is ingediend.